Nou, nu heb je meer tijd om aan je huwelijk te werken. Jeetje, bedankt Rapunzel. En wat wil je daarmee zeggen? Oh, kom nou toch, Fiona. Je weet toch hoe dat gaat. Je bent altijd totaal los. Je verwaarloost jezelf. Strijee! Vaarwel, liefdesleven. Ja, sorry, maar... wie van jullie heeft kinderen? Ze heeft gelijk. Een baby zal de liefde tussen Shrek en Fiona alleen maar nog sterker maken. Hoe reageerde Shrek toen je het zei? Zo benieuwd. Nou, toen hij het voor het eerst hoorde, zei hij dat... Woef. Wat? Zeg maar hallo, dames. Tegen de nieuwe koningin van ver, heel ver van hier. Rapunzel, hoe kon je? Jaloers of zo? Nog even en jullie zijn weer terug bij af. Vloeren schrobbend of opgesloten in torens. Tenminste, als ik jullie in leven laat. Mama, Poekie, je zei toch dat je ze niet zou doen? Niet nu, snoezepoesje. Papi bespreekt het later. Excuseer ons, we moeten zo optreden. Shrek is bijna terug, droomprins. En dan zal je boeten. Zodra! Shrek, één voetzet in ver, heel ver van hier, hak ik hem in mootjes.